Hier gaat het al een keer om. De Frisian Polo Trophy in Ries organiseren toch deze maalje. Voor het eerst worden toch Nederlandse teams in Nederland officiële polowedstrijden spelen. Net alleen nog polo-hines, maar ook Frieske hines zullen in actie komen. We zijn in Friesland, we doen iets met paarden. Toen kwam het Friese paard gelijk in gedachten. Zodoende dachten we gaan polo spelen op de Friese paarden. Ja, het is wel wat een ludieke actie natuurlijk. Hè. Dus wij zijn wat voor de leuk en voor de actie en voor de nostalgie uit Friesland om het Friese hinder hier bij te beloeken. Van Andel is een van de grootste polospelers van ons land en jouwt 12 van de Friese teams een speciale training. Ja? Eerst maaien de ruiters oefenen, daarna maaien ook de hinders maaien van. En dat gaat alle keer nog net zo eenvoudig, want een Fries hinder is eens viersten te groot voor deze sport. Succes! Het is inderdaad geen polopaard, dat is heel anders gebouwd. Polopaarden zit heel veel volbloed in, zijn wat kleiner, ranker en het gaat veel sneller. Een Fries paard is wat groter, heeft wat meer kilo's om te verslepen, waardoor hij wat logger overkomt, maar hij heeft natuurlijk wel hele mooie gangen. Voor jouw Friese team zal het zin waar opnemen in dit toernooi. Vraag is zelfs hoe de ruiters het vinden. Ja, wel aardig bijzonder. Dit heb ik nog nooit gedaan. Wij zullen trouwens helemaal niet volgen van polo. En dit is helemaal even wat nice. En dan, dat is toch wel even apart dat je dat even in een paar keer even leren moet, zeg maar. Om het wat makkelijker te maken voor de grote Friese hinders en de ruiters, waard maar een orenbal spelen als bij de echte polowedstrijden. Gelukkig bloeien de meeste hinders restig, al is deze sport net voor Els hinder Weilein. Dat dacht ik zelf ook. Ik denk, ik zal maar een maakhinder maar nemen. Dus ik heb het hinder van de dochter, heb ik maar mijn naam. Dat is Max de hinder op een stal. Die is alles wend. Dus ik denk, die schrikt voor het net. Nou, en dat wie ik zei, die schrikt ik nergens van. Dus daar kan je mooi mee spelen. De teams staan nog een paar weken om te oefenen. 10 en 11 september staan de polowedstrijden voor de Friese hinders op het programma.